Yo, dag iedereen, welkom bij Maxmoto. Ik ben Arno, we zijn hier in Calafat voor de presentatie van de nieuwe Kawasaki Ninja ZX4 RR. De ZX4 RR, wat is dat juist? Wel, om te beginnen moeten we dan even terugkijken naar het verleden van Kawasaki, want ze hebben ooit al een ZXR 400 gehad. Dat was de tijd, jaren 80, jaren 90, dat die 400 cc'tjes super populair waren. Als opstapmotoren voor de jeugd, maar natuurlijk ook voor oude rakkers die op het circuit nog een beetje verder wilden racen. En Kawa is misschien dan de enige, maar ze willen nu wel terug naar die tijd. Bij de andere merken zien we dus een hoop tweecilinders. Kawasaki die hebben eerder al een 250cc viercilinder ontwikkeld. En daar komt nu deze 400 bij, die ook naar Europa komt. Dus dat is op zich al een opsteker. Wat valt er verder nog te zeggen over de ZX4 RR? Misschien even de technische elementjes overlopen. Dus het is een pakket van 189 kilo, super licht. Daarvoor krijg je 80 pk en 39 Nm in ruil. Om die cijfers even te schetsen, dat kan je niet vergelijken met de moderne 650 tweecilinders. Dit is echt wel een heel ander motorkarakter, maar vooral een super sportief karakter. Op deze motor ga je moeten werken. Het is de kunst van de toerenteller constant boven die 10.000 toeren te houden. Dat is het werken dat ik bedoel. En ja, hier op het circuit van Calafat, in die krappe bochten, dan moet je dus echt wel zorgen dat je constant in de juiste versnelling zit. De motor is uitgerust met een boel elektronica, dat kan je allemaal terugvinden op het TFT-schermpje. En je zou dan misschien lachen van oké, het is een 80 pk bike, waarom zit daar nu een tractiecontrole op, waarom zitten daar rijmodi op? Maar zoals jullie kunnen zien in de rijbeelden zijn dat hulpjes die echt wel van pas komen. Wat moet ik er verder nog bij vertellen? Dus we zien een heel sportieve setup. Ze hebben duidelijk gekeken niet alleen naar de looks, maar ook naar de framegeometrie en andere elementen van de ZX10, ZX6. Om meteen de vergelijking te maken met die motoren, dat is wat kort door de bocht, maar we zien dus ook wel sportieve veringsetup, sportief frame, sportieve geometrie. Ga ik de motor hier op circuit tot het uiterste pushen, dan vertel ik er ook wel graag bij dat ja, je kan al snel met de vering gaan liggen spelen. De ZX4 RR die heeft achteraan die verstelbare schokbreker. Kan je beginnen aanpassen, ook aan de vork kan je aan de preload beginnen aanpassen. Dat zijn dingetjes die wel gebeuren als je op circuit gaat rijden. Maar het goede is dat Kawasaki ook heeft nagedacht dat dit een straatmotor moet zijn. Dus je kan er op straat best nog comfortabel mee rijden. Wat zijn dan nog 3 pluspunten en 3 minpunten van deze motorfiets? Wel, de pluspunten sowieso, ik denk de looks, het motorkarakter,
En dan het rijcomfort in combinatie met toch een redelijk sportieve rijhouding. Dat zijn 3 dingen waar deze motor echt in uitblinkt. Met dan toch nog een extra plusje achter dat motorkarakter. Het is iets heel speciaal. Ik kan alleen maar hopen dat andere merken er ook wat meer gaan opspringen, al betwijfel ik dat omwille van de euronormen. Maar het is heel tof dat Kawasaki toont dat het kan. Wat zijn de mindere punten? Wel, zoals ik al zei, op circuit ga je dan weer heel snel tegen de limieten van die vering aanlopen. Daarbij zit ook nog een ABS-systeem. Het ABS is echt gemaakt voor op straat, dus op circuit ga je daar constant inremmen. We hebben nu ook gewoon de zekering van het ABS eruit genomen. En dan is er nog een derde puntje. Kawasaki heeft het een beetje stiekem gespeeld. Dat doen ze wel vaker op perspresentaties, bij andere merken ook. De banden die hierop zitten zijn Diablo Rosso 3's, dus de oude generatie Pirelli's. Dat is al een stuk beter dan de Chinese Dunlops die ze standaard monteren, maar volgens mij valt hier echt nog een stuk meer uit te halen. Je voelde dat de banden aan het glijden gingen en dat deze motor smeekt om echt super sportief rubber. Dat zou ik verbeteren. Een laatste puntje, wat we ook zeker moeten bespreken, ja, dat is de prijsstelling van deze motor. Ik kan je al verklappen, als je gaat kijken naar de tweedehandsprijzen van Ninja 400's en de concurrenten, dan ga je hier wel bedrogen uitkomen. Dit is een 4-cilinder, dit is echt een andere fiets. Die is automatisch een stuk duurder. Kawasaki heeft het best gedaan om in België de prijs onder die 10.000 euro te houden. Dus dat is 9.700 euro min 1 euro. In Nederland gaan ze er net over, 10,5 min 1 euro. Dat is veel geld voor een 400. Maar langs de andere kant krijg je dan wel echt een heel uniek pakketje. Dus ja, de boodschap blijft zelf gaan testrijden, zelf de beslissing nemen of dat zo'n 4-cilinder echt jouw ding is. Intussen is het jullie wel duidelijk, ik ben een enorme fan van de nieuwe 400. Ook al besef ik heel goed dat deze circuittest geen referentie is voor straatgebruik. Daar ben ik namelijk zeker dat de Ninja 500, 2-cilinder, nog een stuk beter uit de hoek gaat komen, met direct beschikbaar koppel en waarschijnlijk zal hij nog een stuk goedkoper zijn ook. Maar doet dat voor mij ook maar iets af aan deze ZX4RR met zijn prachtige sound, heerlijke quickshifter en tonnen raceambities in mini-formaat? Helemaal niet, integendeel, zijn zeldzaamheid zal zijn waarde als instant cultbike alleen maar ten goede komen. Ik zeg niet dat je je oude Ninja 400, 300 of zelfs 250 meteen moet gaan inruilen, maar doe jezelf een plezier en boek eens een testrit met de ZX4RR. Je zal meteen doorhebben wat het verschil is tussen een motor als puur gebruiksvoorwerp of een motor als sensationeel stukje kunst op wielen. Zo, dat was het alweer voor de presentatie van deze Ninja ZX4RR. Ik hoop dat jullie genoten hebben van het filmpje. Ik heb alvast genoten van het rijden. Vergeet alsjeblieft niet van te liken en te subscriben. En tot de volgende keer. Yo yo!